Goedemiddag, welkom op de Stijnse Toppers 2014. Het is inmiddels 2 jaar geleden hebben we de Stijnse Toppers 2012 gehad. Vorig jaar hebben we wegens de drukke agenda van iedereen even overgeslagen. We hebben een iets ander concept, we hebben 2 categorieën. Nou, in ieder geval namens de gemeente Stijn, wij Limburg, ondernemersvereniging Maaskant, danken wij in ieder geval dat jullie hier zijn. Dank ook aan Docus.nl, dat zijn de mensen achter de camera, die ook de filmpjes hebben gemaakt. Het Maastelcentrum, dat zijn degenen die u voor het droog en het natje. En Studio Jansen, dat is Guus Jansen hiervoor voor de technische ondersteuning. Ik heb 2 dochters en ja, ook een vrouw, dat hebben jullie al gehoord. En die zijn allemaal bezig met slimme voedsel. Ja, dat moet allemaal iets anders. En hoe werkt dat bij jullie? Dat hebben we inmiddels ook geïmplementeerd in ons assortiment. Het speld is heel erg op volgens het oergraan. Ja, langzame koolhydraten, langzaam brood, langzame bereidingen, allemaal dat soort zaken. Dat is waar je als bakker ook sterk in moet en kunt maken. Want ja, de supermarkt die doet alles snel, die moet alles snel hebben en moet ook snel verkocht worden daar. Dus ja, wij als bakkerij moeten natuurlijk meegaan, ook in die trend met die superfoods. Het DSM-verhaal, langzaam, alles met rust in de bakkerij. Het speld had ik al genoemd. Ja. Maar moet je dan nog vroeger opstaan? Nou, ik sowieso niet. Dus daar heb ik gelukkig mijn medewerkers voor. Dus, ja. Ja. En, maar hoe weet je dat dat zeg maar een trend is die mogelijk geld gaat opleveren? Nou, of het geld gaat opleveren, dat moet zich nog uitwijzen. Want je investeert ook in nieuwe machines, je investeert in een stukje cursus van je medewerkers. Je moet investeren in je winkelmedewerkers, want zij moeten het weer bij de klant neerleggen. Dus dat stukje investering, voordat je iets gaat verdienen, moet je natuurlijk eerst je investering eruit hebben. Dus dat moet zich nog gaan bewijzen. Maar wij volgen, Ramon en ik, we gaan geregeld het buitenland in, samen met andere bakkers. We struinen door heel Europa. En dan gaan we trendwatchen. Naar Milaan zijn we geweest, Dublin staat op de rit nou de komende tijd. Dus, dat brengt dus aan bier, toch? Ja, maar dat is ook langzaam. Oké. Ja. Hoe is het, zeg maar, ja, we mogen dat niet meer zeggen voor sommigen, maar ondernemen in post-crisistijd, om dat maar zo te noemen? Ja, bij ons hebben we nog geen postcrisis. Brood en vlaai, gelukkig de Limburgse heerlijke vlaaien, die blijven toch zeer gewild bij onze klanten. We hebben gelukkig al van 1936 uit een hele goede naam als bakkerij. We hebben 6 stevige vestigingen in het zuiden van het land. Dus ik moet zeggen, natuurlijk, we hebben crisis, maar als je ook let op het kostenverhaal achterin, een stukje management in je head office, of nee, overhead noemen ze dat. En ook meewerkt in de duurdere beroepen, zoals broodsnijden of dat soort zaken. Als ik een uurtje wat anders kan gaan doen door achter mijn bureau weg te gaan en mijn collega's gaan helpen beneden, ja, dan spaar ik daar de kosten. Dus zo moet je met elkaar aan de gang blijven. Wat vind je het zelf het meest interessante om te doen? De reclame en marketing. Dus ook nieuwe ideeën bedenken, zoals nou ook met dat speld en de DSM. Ramon is op cursus geweest samen met een andere bakker. Om dat dadelijk in de markt te gaan zetten, zorgen dat mijn dames op de winkelvloer het goed naar de klant toe verkocht krijgt. En ja, daar leuke reclamecampagnes voor te bedenken, dat vind ik het leukste. Dus ondernemen een leven lang leren? Ja. Ja. Laatste vraag, hoeveel mensen ben je verantwoordelijk voor? Heb je aan het werk? Eten een boterham van jullie? 60 tot 65 mensen. We hebben dus een 5-tal zaterdaghulpen en we hebben 8 fulltime bakkers. En de rest zijn allemaal part-time dames. En die werken tussen de 12 uur per week en de 32 uur per week. Dus en de goede zijn nog steeds te krijgen? De goede die houden we. Dus je moet soms wat wisselen, je moet soms wat spelen, je moet soms de lat wat hoger leggen om mensen op te kijken van nou, wil ik die mensen dus inderdaad over 10 jaar nog steeds in mijn bedrijf hebben. Het wordt moeilijker, maar ja, de goeie die blijven, dat scheelt.
zit jij al in het vak? Vanaf 1967, dus 47 jaar. En 23 jaar in loondienst gewerkt bij een oude baas. En daarna heb ik het overgenomen. Ik ben er vanaf 89 voor mijn eigen zelfstandig bezig. En het is nog steeds groeiend. Het is wel een klein clubje, dat gaat heel goed. Doe je de winst of personeel of opdrachten? Nou, de opdrachten. Ja, op het moment zitten we in een behoorlijk grote portefeuille. Dan moeten we zelf een hoop uitbesteden voor de ronde te krijgen. Dus toen kunnen we in de leeftijd ook doen. Maar, Kun je er iets meer van zeggen? Van wie die klant is, zeg maar? Of? nou, de klant ga ik niet noemen natuurlijk. Wat soort bedrijf? Dit is voor de offshore. En ja, we hebben best een grote Een offshore bank? nee, maar het is in ieder geval een grote, voor de offshore een grote opdracht. En die moeten we voor 5 mei moet die opdracht opgeleverd worden. Kun je eens vertellen wat je daarvoor doet, zeg maar? Want we hebben hier wat handelingen gezien. Ik ben er niet doen. Dus, ja, we hebben een stukje de opdrachttechniek, dat is eigenlijk ons specialisme. We doen dus de opspuiting van slijtvaste lagen en reparatiedelen. Hier de fabrieken in de regio. Maar die gaat iets te snel. Het opspuiten van slijtvaste lagen. Wat doe je dan? Je hebt een stuk metaal, dat begrijp ik. Ja. En je hebt een spuitbus. Ja, nee, niet met een spuitbus. We hebben daar apparatuur voor nodig. En die apparatuur die is zo gemaakt dat je daar dus metaal op de werkster kunt sputteren, zeg maar. Waardoor je dus een laag op een materiaal krijgt. Zeg maar. En dat slijtmateriaal wat bij de opspuiten is beter dan het oorspronkelijke. En daar leven we voor. Dat is onze boterham. Dus als DSM een machine uitvalt of een reactor valt uit, ja, dan moeten ze naar ons toe komen. En als de fabriek stilstaat, dan kan het etterlijke tonnen per dag kosten. Hoeveel mensen heb jij nu aan het werk? We hebben 11 mensen in dienst. En het zijn eigenlijk allemaal specialisten. Dus iedereen heeft zijn eigen specialisme binnen het bedrijf. De ene die is goed in het draaien, de andere is goed in het frezen, de andere is goed in het opspuiten. En iedereen heeft zijn eigen specialisme. En doordat het bedrijf vrij laagdrempelig is, zijn we dus ook heel goed in het troubleshooting natuurlijk. Omdat als het probleem is, weet je wel, dan moet het ook snel aangekomen. We hebben het ook met Anita over gehad van, ja, kun je nog steeds op goede mensen komen? Dat is een heel groot probleem. Dat is al jaren een heel groot probleem. Maar die goede mensen die moet je koesteren. Die moet je koesteren, die moet je ook met de fluwelen handschoenen aan vastpakken. En ja, de minder, daar moet je afscheid van nemen. Dus dat is ook zo. En dan moet je om je heen kijken. En het meest belangrijke is de mensen zelf opleiden. Want ja, bij de scholen kunnen we niet veel verwachten. Zijn er nog wel opleidingen die dit leren, waar je dit krijgt? Nee, dus nagenoeg niet. Ik heb nu weer een leerlijn, ik krijg nu weer een stagiair en ze hopen weer van zo'n stagiair dat die weer binnenkomt en dat die jongen zegt van nou, dat is het bedrijf en daar wil ik werken. Dus we hebben het altijd gedaan eigenlijk. En zelf opleiden en zelf met de techniek verder opleiden. Nu zeg je 11 mensen. Ja. Ja, voor mij is dat veel. Er zit iemand van Mozartex, er werken een paar meer. Heb je nooit de droom gehad van ik wil zeg maar 110 of 1100? Nee, dus dan wordt die top zo hoog. Ik zou liefst ook zelf tussen de mensen in, ook zelf aan de werkbank eventueel meewerken en zo samen iets maken. Specialisme zeg maar. Ook als opvolger, heb je dat gezien? Ja, heel goed. Want u stopt ermee. Nee. Ja. Wat we gezien hebben is vooral bouw voorbereiding. Ik hoop dat dat niet geen programma's gaan. Nee. Dus we zijn er in controle bezig. Misschien kun je even beginnen bij de NAW, oftewel hoeveel mensen heeft u en wat voor soort projecten doet u? We hebben 11 mensen in dienst en we zijn zakelijk gespecialiseerd in de gezondheidszorg en datacentrums maken. We hebben onze tijdsbeweging gespecialiseerd en ja, het gaat vrij goed. Wat
betekent dat u heel veel verstand van koelen heeft volgens mij. Hè? Datacenters moeten toch altijd, die computers moeten gekoeld worden. We doen het ook niet. Dat is hoofdzakelijk is de brandgarantie. Dus mensen hebben er compleet gevolgd en beveiliging, beveiliging. Kunt u een voorbeeld noemen van iets wat u gebouwd heeft? Bij Koofli, de datacenter, die is ook meer dan Dan mogen wij niet komen volgens mij. nee, U wel. wij wel. Wat zien wij in een datacenter? Ik denk dat op een enkel na nog niemand ooit in een datacenter is. Er staat een server van ons in dat datacenter. Dat heb ik betaald, maar ik mag er niet eens naar binnen. Noemen ze zoiets dat het gemaakt zijn in ruimtes van verschillende grootte. En ja, de hoofdzakelijke is eigenlijk de koeling. En er liggen de computervloer in, de vroege vloer. En het moet heel clean zijn. En heel goed beveiligd van ons, verzekerd plan is. U bent opa en ja, zeg maar mijn leeftijd. En u heeft gezien dat die datacenters dat mogelijk een nieuwe niche wordt. Hoe kwam u daarachter? We zijn er min of meer toevallig ingekomen. Eerst een hele kleine ruimte hebben we een proef gemaakt. En dus, dat viel heel goed. En toen zijn er een aantal uitbreidingen gekomen en die hebben we steeds goed gemaakt. En dat hele concept ook nu al mee. Maar de eerste keer, waarom dacht u, daar moet ik iets voor doen? Ja, dat is een beetje de toekomst. Zien we daar veel. Er zijn er best wel veel datacenters. En ook 11 mensen aan het werk, wilt u wel zeg maar forser, groter, naar die 110? Nee, we willen de kant op persoonlijke aandacht geven. Dat is heel belangrijk. Dat kunnen we meer denken. En een kleine bedrijf is dat toch handiger. Dan weet op de zaak niet spelen. Bent u zelf ook bouwkundig of heeft u zelf ook zeg maar stenen gemetseld? Ja, dat is een kleine man. Ik ben de derde generatie dus. Maar dan ging je ook gewoon beneden. Ik wil het even binnen denk ik. En de wetenschap is het beste. Hoe kijkt u tegen de huidige economie aan? Want ja, ook dat krijgen we helaas regelmatig mee. Met name de bouw heeft het moeilijk. Je moet je één toch specialiseren in een bepaalde tak van sport. En dan proberen ze dat goed te doen. Kwaliteit te leveren en die klant eigenlijk te ontzorgen. Klanten bij zakelijk tegen andere dingen nodig. En als je dat concept helemaal aanbieden en klaar kan maken, zodat ze heel veel waarde hebben, dan spelen ze heel erg aan. Betekent de D en de P, die D, kan ik begrijpen denk ik? Debbie en Paul. Ah! Nou, dat ja, heel goed. Die kan ik ook goed na te denken. Nee, dat Nee. Waarom ben je ermee begonnen? ja, het zelfstandig zijn vond ik. Oh, sorry. Ah, dit is belangrijk. Ja. Het zelfstandig zijn vond ik gewoon een hele mooie uitdaging. Het is vooral spannend ook, want niks komt je zomaar aanwaaien. Ja, dat is gewoon ook fijn, je kan de klant eigen maatwerk leveren, want je hoeft niet eerst met een leidinggevende te krijgen. Dat vond ik eigenlijk heel mooi. Ja. Wat heb je daarvoor gedaan? Ik heb personeel, juridisch medewerker personeel en arbeid gedaan. En daar heb ik 2 stages gelopen. De ene bij een advocaatkantoor, omdat ik dat eerst leek mij dat leuker, een advocaat. En toen kwam ik erachter in mijn derde leerjaar dat ik ging bij DIT Bouwtechniek in Elslo ging stage lopen. Toen kwam ik erachter dat het eigenlijk meer mijn ding is. Waarom is die advocaat minder interessant voor jou? Ja, ook lange leren. Dat is echt heel veel jaren leren. En ja, ook een beetje stof natuurlijk, logisch. Maar ja, dat is gewoon niet mijn ding. Nu ben je, ik zeg het maar even zelf, relatief jong. Ja. Terwijl volgens mij als je met personeel omgaat, het scheelt het soms dat je wat ouder bent. Of zie ik dat verkeerd? Nee, dat is dan ook, ja, dat is natuurlijk goed. Want ja, de klanten moeten snel even vertrouwen krijgen. Want ze denken of eigenlijk ook, ja, dat is wel een beetje jong, dat zeggen ze ook. Maar als je iemand vertrouwen in de klant hebt, dan merk je vanzelf wel. Ze beginnen mij al telkens meer te bellen als mijn vader, dus dat zie je wel. Ja, je bent 9 maanden geleden, of voor 9 maanden geleden begonnen.
Heb je zeg maar al opdrachten waar je hier iets over kunt vertellen? Ja, we hebben voornamelijk opdracht, dat zijn echte vaklieden. Meestal achter de 5 jaar plus, omdat ja, de jongeren zijn maar moeilijker te vinden qua eigen vakgerichte opleiding. Even voor ons duidelijkheid, wat is een vakman of vrouw? Ja, we hebben bijvoorbeeld echt elektromonteurs, loodgieters, we kunnen eigenlijk de vakmensen voor de technische dienst, gaat het maar door. Maar die zijn in principe zijn die schaars, zeg jij? Ja. De goede tenminste. En waarom zouden ze met jou zaken doen? Ja, je moet gewoon proberen zo tevreden mogelijk te houden en te krijgen. Ja, dat is krijgen om te houden natuurlijk. En je moet echt goed naar ze luisteren. Wat ze jou ook willen en vooral die mensen allemaal goed met je aankomen. Wat is voor jezelf dan zeg maar jouw toegevoegde waarde, om zo'n mooie term te gebruiken? Bij de klant? Nee, bij de mensen. Want daar moet je nou weer geld mee verdienen. Ja, nee, dat is goed. Nou, dat is eigenlijk voornamelijk dat ze ook je alles kunnen bereiken als ze je nodig hebben. Dat ze vragen aan je kunnen stellen, dat je alles goed uitlegt, tijd voor ze vrijmaakt als ze dat nodig hebben. Ja, je moet gewoon echt leren. De laatste vraag, ik stel die bij iedereen vanavond maar. Ja, wil jij ook, wat u met je vader, Ja. wil je, ja die heb je al half uitgewerkt, maar wil je ook zeg maar echt een soort van, even nadenken, Limburg, wat is het grootste bedrijf een beetje, ja, VWO, HAVO, wil je ook zo groot worden? Nee, we willen het ook echt klein houden en zo goed mogelijk materiaal aan de klant kunnen leveren. En zo dat ook alle uit zijn kracht heel te geven is. Rick, volgens mij heb je helemaal niets met chocola, maar je bent een fantastische marketeer. Ja, klopt. Ik heb 16 jaar in een dienstverleningsomgeving gezeten. Dat moet je even uitleggen, dienstverleningsomgeving. Nou, ik was ooit de B van Kenbit, IT-dienstverlener. En dat 2 jaar geleden heb ik mijn belang verkocht om gewoon leuke nieuwe dingen te gaan doen. Samen met een collega van mijn partner. En we zijn nu in de producthoek gedoken, zeg maar. Ja, dat zal ik nog even uitleggen. Ja. Want hij spamt mij heel regelmatig. Jij mij ook. Ja, nou, nee, maar je hebt weer bij ons opgegeven. Ik heb het niet meer over gedaan. Ja. Je kunt Maar subscriben. je stond deze week of vorige week stond je in? Nou, even heel snel, want anders komt dingen. Wij hebben een persbericht geschreven richting Amerika en toen ging het heel vlug, want we hebben op de internationale Süßwarenmessing gestaan in Keulen en we hadden daar uitgeroepen tot een van de meest innovatieve producten, wij met z'n tweeën, bier uit Stijn. En toen belden we op een gegeven moment de Telegraaf, die zeiden van hé, wij willen daar een artikel over maken. Nou, dat is leuk. Dus daar stonden we als start-up in de Telegraaf. Diezelfde dag gaan we meteen nieuwsradio zaken doen met. Nou, die zag ik net al even kort in beeld. En die zeiden van, we willen jou in de uitzending hebben. Ik zeg, meneer, wat dan? Ja, overmorgen. Dus ik daar naartoe. Amsterdam. De dag daarna belde Mars Media op. En voor de mensen die het niet weten, Mars Media is producent van Carlo en Irene. En aanstaande zondag staan we bij Live for You in de uitzending met het product. Er wordt daar uitgedeeld en besproken. En vanmiddag kreeg ik telefoon van Radio 2, NCRV, Cappuccino. Die zei van, hey, wat leuk, zijn jullie deze week nog in de buurt? Ik zeg, al in de buurt, maar... ja. Dus ja, het krijgt opeens een enorme vaart. En we krijgen aanvragen, toen staat voor 2. Het is hier even verderop, is het idee ontstaan in brasserie Oud-Elsel. En het is eigenlijk met z'n tweeën chocola eten, maar je kunt het ook als businessmodel gebruiken. We zijn bezig met een tichtal bedrijven, zeg maar. Bundesliga is geïnteresseerd, ING-bank. Dus er is wat geld, hè, de Bundesliga. Ja. Nee, ING is geïnteresseerd om het Nederlands elftal een hart onder de riem te steken. Je kunt het zo echt niet verzinnen. Maar dan even voor de duidelijkheid, want Kenbit was ook niet een klein bedrijf. Hoeveel mensen werken daar wanneer jij wegging? 100.
En jij was mede-eigenaar? Ja. Niet meer zoals in het begin heel veel, maar ietsje minder. Ja. Oké. Maar hoe kom je dan op chocola? Want die Ja, hoe kom je op chocola? Wilco, dat wat ik net al zei, dus mijn partner en kleine wij zitten ongeveer 1 keer per maand bij elkaar. Ja, nu wat vaker, omdat dit ding hebben wat schijnbaar aanspreekt. En dan verzetten we de hele wereld bij elkaar. Ja, in die kroeg. Ja, en dit keer zaten we hier in As. Ik ben haar naam vergeten, maar ze is van Finland en zij serveerde Finse chocolademousse op 1 bocht voor 2 personen. Ik dacht, hé, dat is grappig, je zit wel dichter bij elkaar. Laten we dat nou draagbaar maken. Nou, en dan begint een heel cyclus. En is er nu ook aan de hand? Nee. Maar het leuke wel is dat het hele ontwerp, het idee is van de buurt. Zeg maar, het handvat, spuitgietballen zijn bij Fremotech hier in Elsterlinden gemaakt. Dus het is, de chocola wordt aangegoten bij Van Vest en Schillen. Dus het is wel een heel leuk product. Wat nu dreigt wereldwijd te gaan. Klopt, je moet nog even iets duidelijk maken wat je precies doet, want het is nog niet met de muis. Is er een muis, ja. Nee, het is explosieveilig materieel, een draagbaar materieel. Dus het zijn lampjes, verdeelkasten, verlengkabels. Een verlengkabel die kan ontploffen? Ja, die kan vonken. Deze kabel ook? Dit niet, maar uiteindelijk wel. De stekker, de vonkenstekker, dat kan vonken en op sommige plaatsen is het niet plaatsen. Dus bijvoorbeeld in de petrochemie, op het ijzerstation bijvoorbeeld. Dus, hoe kom jij in die handel? Ik kom uit die handel. Ik kom uit de verhuurbusiness en daar zagen we dat daar een tekort aan was. En dat er een aantal leveranciers waren die dat leverden, maar die dan net niet genoeg stekkers eraan zaten, of de verlengkabels waren niet lang genoeg, of de lampjes waren net niet goed moest zijn. En zo zijn we in contact gekomen met de fabrikanten en we maken voor hun op maat dat soort dingen. En doe je dat hier in de gemeente of besteed je dat uit naar het genoemde land? Dat doen we hier, maar we besteden ook zaken uit. Dus Zeeland, Oostenrijk, Finland. Het is allemaal heel specialistisch werk, begrijp ik. Toen we naar de Kamer van Koophandel gingen, dan moet je een code opgeven, dus wat het is. En bij ons staat NEG niet eerder genoemd. Dus, ja, 1700 van die codes uit mijn hoofd. Dit is iets nieuws en we hebben ons wel moeten, we hebben ons moeten laten certificeren. En ja, we zijn het eerste bedrijf in Nederland en Europa wat DECA gecertificeerd is. En je zegt van in offshore zou je dat kunnen gebruiken, ja. Maar dan moet je naar Shell. Ja, dus Shell, de NAM, dat soort bedrijven, dat zijn afnemers van onze producten. Ja. Hoe kom je daar dan binnen? Die gaan naar de fabriek en de fabriek zegt, nou wat jullie willen, dat hebben we niet, maar dat kunnen we wel laten maken. En dan komen ze bij ons. Dat is een mooie reclame eigenlijk. Ja. En zo werkt het altijd met zeg maar, hoog gespecialiseerde dingen? Nou, ik weet niet alles van hoog gespecialiseerde dingen, maar dat stukje, die niche, daar gaat het zo. Ja. Dus de fabrikant zegt van oké, zij mogen dat voor ons maken. We hebben net een filmpje zag van een kantoorruimte, een soort van opbergruimte, loods. Ja. Hoeveel mensen werken er bij jullie? Bij ons is het pieken en dalen. We hebben voor ons dus 10 mensen aan het werk die daarmee bezig zijn. En je doet dat alleen? Nee, ik heb een partner, een zakelijke partner, Harry Vinken, en hij is een ingenieur en hij is iemand die altijd in die wereld heeft gezeten. Kun je, als je zeg maar heel gespecialiseerd bent, betekent dat ook dat je eigenlijk helemaal geen bedrijf met 100 mensen zou kunnen krijgen, omdat daar gewoon niet genoeg vraag voor is? Wat we doen is heel gespecialiseerd.
alleen een stekker aan een kabel maken, ja, dat kunnen we meer mensen. Dus dat kan een gewone elektromonteur. Dus ja, we hebben Harry Vinken, die dus precies weet wat er moet gebeuren en hoe het moet gebeuren. En als hij dat trucje voordoet, dan kan dat gewoon nagemaakt worden. Dus als wij een opdracht krijgen voor 200 van die kabels, dan hoeft hij die niet allemaal in elkaar te zetten. Dan kunnen we 10, 15 man kunnen daar naar werken. Heb je ook in Limburg afnemers? Op dit moment niet, nee. Dus iedereen vraagt zich ook af, waarom zitten jullie in Limburg? Want het gebeurt in de Botlek en het gebeurt ook in Groningen en in Duitsland. Nou, dat komt vooral in de zijn en dan zijn we hier gezet.